En hij neemt de staart weer. Ja? Water is goed. Nee, één is genoeg. Hij kent het nou dus wel koud. Oké, nou dan doe maar een biertje. Ik heb een glaas al. Ja, dat komt, er staat al in de krap, want de zoon die heeft vaak een stuk of 15 vlees met allemaal kameraden. Die heeft nooit niks in huis, dus die hadden een tijdje mee. Dus ik wil altijd kijken van, oh ja, is hij leeg of niet? Kom jij met je kretje, leeg. Ja, En ze vullen het ook nooit dan, hè? Ze nemen wel mee, maar vullen wachten nee. dat hij elke keer weer vol is. Ja. Ja, dat is dan alweer. Ja.